Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ik vind u heel eerlijk, hè. Je komt een beetje uit een mannenwereld en een macho-wereld. Maar hij mag even eens gevoelens op tafel leggen. Wie is een beetje zenuwachtig? Nee? Ja, Marvin. Nee, goed, daar gaan we beginnen. Leuk. Nee. Wie ik niet kent, stel ik heel even kort voor. Saul. Ik ben Saul Penders, 21 jaar en speler van MVV. Saul, zet heel even de microfoon echt kort bij dich. Ja. Want deze is voor de podcast. Ja. Hoort je mij allemaal? Ja, dat wel. Oké, dank je. Goed zo. Ik ben Brian Smeets, ik ben 32 jaar en speler van MVV. Sven Braken, 31 jaar, speler van MVV. Nice. Jongens, welkom. Hey. Leuk Welkom. dat je Ja, daar gaan we beginnen. Ja, Zit je wel eens bekend met Maastricht Geterke, vaste luisteraar of gewoon de Insta korte video's of hoe moet je me dat voorstellen? Insta gewoon. Ja, ik luister eigenlijk wel iedere week. Ja. Nice. Ik ook, alles Dit vier. is toch de ene fan na twee fans. Nee, echt. Wat zit hier dan? Ja. Nee, ik heb het zelfs kennen geschreven, dat toch gaat leus gaan maken, ja. Ja, want dit had gezegd, hè? Ja, inderdaad. Oetselijk hier. Ja. Ja, want ik heb die broer gefilmd en toen Ja. zei ze inderdaad, wie ik daar kwam, zei ze van, luister die podcast, ik vind hem geweldig. Ja, ik vond het jammer dat het een Geterke is. Het is natuurlijk de naam, dus je moet zich daar aan houden, maar... Ja, het was altijd wel jammer. Ik heb natuurlijk vorig jaar nog een bijsje gespeeld, dus ik zat dan dicht in de auto en dat zat ik op. Maar ja, dan wou je nog niet voorbij Laarnaken, dus ja. Toen waren we al weer voorbij. Ja, dan waren we voorbij. Ja, Maar leuk. hoe heb je eigenlijk geteerd? Ja, dat was het format. We dachten van, ja, we moesten een aantal... Dat is een goede vraag. Een aantal afleveringen, ja, op een avond filmen. Dus we doen alle afleveringen doen we op één avond. En Al die 3 seizoenen. ja, nee, precies. Dus 8 afleveringen zien gewoon op één dag gefilmd. En als we dat Maastrichts Urke zouden doen, ja, dat ging niet. Dus we dachten, Maastrichts Geterke, en dan maar een Geterke. Kennen we ze allemaal? Ja, goed. Anders zal er voor een ganse andere naam moeten verzinnen. Bezig hè. jongens. Ja, Maastricht Urke. Ja. Wie leggen die verhoudingen eigenlijk tussen u drie? Ik kan je me dat een beetje metnemen, want als ik het heel even plat mag zeggen, een beetje de jongelingen, Ja. een beetje de oude rotten zit hier hè, van het vak. Hè. Heel veel ervaring. Jij loert naar de Hagerij, dan weet ze je nog. Brian is gewoon... De alfaman, hè? De alfaman. Bij mij begint het aanget minder te worden en Saul is... Alleen een klein sneurtje. Zijn donsleuf. Ja, Saul die zag juist tegen mij, heb je kans geschoren, dat is dus een stuk jonger uit. Maar ja, dat is nu, dat is de 30 gepasseerd, dat krijg je gewoon nog. Ja. Dan wil ze er jonger uitzien. Hè. Dus, Die moest precies zien met de keels uit te blozen. Want Vandaar, ja. Ja. Nee, ik moet, Die verhoudingen, ja, je zal bij Saul beginnen. Saul, zeker maar, joh. ik moet vooral naar ze luisteren en ook van ze leren voornamelijk. Dat ze toch de nuttige ervaring hebben. Dus, Nou, Ja, en maar wie- dat is wel leuk inderdaad, want ik had een beetje gekeken van oké, wat gaan voor de jongens allemaal vragen. En voor mij is het inderdaad is van ja, wie is Saul Penders eigenlijk? Want ja, heel eerlijk, ik ken Sven en Brian natuurlijk wel, die nog niet echt. ja. En als je kijkt naar de carrière van hun tweeën, wat is zijn ambitie dan? Ja, als ik zo'n carrières deze twee neven mij mag hebben, zou ik me daar heel gelukkig met prijzen. Maar voor nu probeer ik gewoon een basisspeler te worden en zoveel mogelijk minuten te maken. Dus stap voor stap en dan hopelijk ook goed zo gaat te kunnen bereiken. Ja. En dan hebben ze aan hun twee ook gewoon echt, dat ze zegt van dat zijn echt twee jongens die groot zeg maar met op weg helpen. Ja, zeker. We doen nog veel kluten uitholen met z'n drieën, zeg maar. Maar als ik een serieus gesprek met ze kan hebben of ze kunnen me advies geven, dan kan ik altijd bij ze terecht. Ja. En wie Ja, is dat kluten en dat serieus? Wie schakelt zich dat? Kind ze op een training bijvoorbeeld wel ook kluten maken? Ja, meestal in de warming-up dan. Maar in de kleine lokalen of aan de ontbijttafel of bij de lunch dan is het meestal niet al te serieus. Ja, ik vind dat wel grappig om te zien natuurlijk, want ik ken de jongens al, van wie ze nog in de jeugdvoetbal. Hè. We waren iedere week zondag langs de lijn en als het te loeren. Maar zie je we natuurlijk ook hoe ze een keer zo'n mentor gehad. En hier zit nu een mentor van de jonge gaden. Wie was eigenlijk die mentor dan, Brian? Wie ze bij MVV kwam kijken? Toen ik juist bij de eerste selectie kwam, was dat toch wel een periode met Ole Tobiassen, Günther Thibaut, Tommy Dame, Tom van Nieuwten, Sjoerdje Winkens,
was een goede vriend destijds, waren al een goede vriend van mij nu nog. Maar dat waren de jongens eigenlijk voor mij. Maar we hadden toen veel meer oudere types, zeg maar. Ja. Dus de Ja, dynamiek, hij is dus vooral jeugd wat voetbal. heel veel dan. jeugd, Ja. dat is allemaal wel veranderd. En of dat nu goed is of niet goed, dat maakt niet veel uit. Maar we hadden wel, Sven en ik hadden wel veel meer jongens die 6, 7, 28 waren. En ik denk, ja, zo kunnen we wel, maar dat dat nu veel minder is. Nee, zeker, zeker. Ja, die gaat ook gewoon echt hetzelfde seizoen toch? Nou ja, Brian was wel wat eerder bij het eerste. Toen ik daarbij kwam, ook Sjoerd Winkens, Nathan Rutjes, Tommy Dame, Tom van Liefde. En dat is wat Brian zei. Kijk, we zien nu eigenlijk 2 oude eigenlijk. Hè? Ja, dat is wissen. En daarna kunnen we de hele tijd niks. Ja, en te dan veel hebben dan eigenlijk, ze hè? Marco Kleine zit ook in de zaal. Dus 23 nu, hè. 23. Dus ja, dat is ook al, die wordt ook al gezien als... nee, ja. Ja. Wie oud is dat? Wie oud is Marco? Kleine Marco noemen ze hem wel eens. Nee, klopt toch, of niet? Ja, ja. En... nee, maar goed. En dan hebben ze dus Marco Klein, dus ze worden ook gezien als de ervaren rot eigenlijk in het elftal. Terwijl dat mag ze nog eigenlijk niet, zeker vind ik op de hele leeftijd. Ja, dat staat eigenlijk, ja. Ja, leuk jongens. Ja. Hey, als even gaat uit je privéleven, hè. Dan kwam er toch een heel klein beetje op. Hè. Je hebt zwart dan, die heb schat kleurrijks aan. Nee, oprecht hè. Voor we daar toch nog heel even op terugkomen. Hè. Ik ben ook altijd redelijk saai gekleed. Marvin misschien schat minder, die is ook goed normaal gekleed altijd. Normaal ook. Nou, normaal in de kleur. Nee. Zo bedoel ik het niet. Ik bedoel, Maar ja, degene wat Marvin Saai. volgt op Instagram, weet je een beetje wat we bedoelen. Of ja, niet? nee, oprecht. Saai, zwart, Nou, dank je. grijs geweest ding. Nee, ja, hier heb ik dit dresscode. Die was het Ik heb je app vanmiddag. ja, gaat creatiever daarin. Hoe is dat ooit ontstaan? Heb je dat altijd gehad? Of? Ja, met de jaren. Mhm. Ja, ik vind het superleuk. Ja. Ja, ik ben niet het type, wat heel... Ik doe er niks verkeerds mee, maar mijn zus is niet iets snel en ja, ik kon zeggen, Sven zit er iets genoeg, jongen. Dat zit hem natuurlijk. Dat doe ik meer aan als ik nog een speciale gelegenheid. Ja. Maar Sven dat misschien gaat deksen aan soort, maar ik ben wat meer van de kleurtjes. Ja. Pas ook wat meer bij me, vind ik. En is dat een manier van dich te toenen of zo? Of? Ja, gewoon lekker zichzelf zien. Mhm. Dat is het allerbelangrijkste. En iedereen deed dat op zijn manier. Ik geloof dat misschien gaat hier overdreven goed. Ik weet niet wie je moet zeggen. Ja, Maar, creatiever misschien. Dus ik daar ga je meer mee bezig. Ik vind me daar prima bij. Ik vind dat leuk. En dat weten de jongens ook. En iedereen moet gewoon dat doen waar zich prettig bevindt natuurlijk. Dan was dat een beetje ook een voorbeeld voorzien. Ja. Wil ze nog een voorbeeld voorzien? Ja? Ja, ik wil er wel even op inhaken. Ja. We zitten even met elkaar in een kleedlokaal. En les komt Brian binnen, echt in een outfit. En dan komt er binnen en dan denk ik van, als ik dat zou aantrekken, dan ben ze echt tot de vaste nou van alles begonnen. Nee, maar dat is, Maar dat zeggen ze dus ook wel eens bij die, hè? Dus, Ja, maar die kent dat aan. nee, maar dat is echt zo. Dus op een gegeven moment, hier verkleden ze aan, voor doen ze met mijn V-packs gaan. En ik zie een jas hangen en dat was een panterprint, toch? Ja, panterprint jas. Ja. Dus ik denk, ik kost het toch niet laten. Dus ik trek die jas aan en ik over de catwalk door de kleedlokaal. Zal die zag het. Ja, er zijn nog beelden van, maar... Ja, daar zijn beelden van. Die blieven En natuurlijk. dan zie ik die terug en dan denk ik ook, het klopt Sven, dat moest ze niet doen, want dat zou ik niet doen. Maar ja, Brian staat het en dat is wel het verschil. Ja, is natuurlijk wel tot Brian er een beetje in gegroeid is door de jaren. Jawel, zeker. Kijk, als, Ik ken hem ook, ja. als Brian doet het niks en een keer zo'n, niet verkeerd bedoeld, zo'n panterjas zou aantrekken, dan hadden we gedacht van, ja, wat gaat hij nou doen? Maar natuurlijk door de jaren heen, zus de Brian zijn kledingstijl is gaan aanpassen. Jawel, Daar is ik- niks mis met haar. Nee, ik ken Brian nog al heel lang. Echt al, toen had er inderdaad ik ook met haar. Maar je reed dat altijd wel een beetje gehad. Maar is dat inderdaad wel in doorontwikkelen. Ja. En Sven, wat is echt wat de lui niet weten bij die? Heb je gaat anders dan anders? Ik? Ja, Nee, weet ik niet. zeg het maar Sven. Nee, Is dat ja, gewoon... nee, kom. Moet ik het zeggen? Doe ik nog Moet ik het zeggen? Ja, zeg het maar. Echt? Ja, Moet ik het wel, zeggen? zeg Ja? het maar. Nee, ik weet Nee. het niet. Maar. Nee, ja, die vinden hem zo saai, hè? Nou, veel Nee, niet, dagen. nee, niet saai. Want bijvoorbeeld, ik zeg maar, gaat lekker eten of koffie. Koffie. Ja, dat, Zo, want- dat is op mijn broer geweest, dus ik heb ze allemaal Ja. gehoord. Nee, inderdaad, koffie. Nee, maar ook lekker eten.
Ja, ik ben nog in de Burgondiër. Ik heb het niet op mijn lief getatoeëerd. Maar, maar ik ben al dag. Ja. Maar even, hè, Sven. Eigenlijk een Italiaan is er geworden, hè. Ja, echt ja. Spreek zo Italiaans? Dat is juist in zijn Wel laatste Italiano. jaar. Ah, toch? Ja. Nee, ik spreek wel Italiaans. Ja. Maar even, je gebruikt allemaal social media, maar Sven, dat is zich vuil met social media. Zien er dingen ook dat ze zegt van dan lees ik dat en dan krijg je toch dat ik denk van goh, wat schrijven jullie allemaal over mij of wat vinden jullie van mij? Of... Nee, eigenlijk heel weinig. Ja, ik geloof daar eigenlijk niet veel op. Ik heb wel social media, Instagram en zo, maar ja, ik ben er niet echt mee bezig. Dus het is vooral af en toe gaat privé dingen, maar het is vooral niet dat ze als voetballer zeg maar Nee, bepaalde... heb ik wel, ja, eerder heb ik dat wel gedaan. Hè. Als een beetje jonger, dan hoop ze misschien via dat een keer op te vallen en dat iemand het ziet. Maar ik heb dat wel steeds minder. Kijk, natuurlijk in een chique goal, ja. Nu is dat dit seizoen nog niet niks gekomen, hè. Ik denk, maak het maar zelf. Dat is denk ik wel flink viral gegaan. Wat zeg je? Met een boetespelgoal. Ja, maar precies. Maar helemaal, ja, dit hè? telde niet, hè. Dus Nee, ja, dat ja, is niks ja, aan. ja. Maar kan dat wel. heb ik wel, dat ik dan in een goal online zit of zo, dat ik denk van ja, dat was wel chic. Ja. Maar los dan wel. Als het een goal is, dan best op social media te vinden en dan denk ze, ja, ik pak hem gewoon. En als het dan minder gaat, dan ze denken, ik laat het even links liggen. Ja, maar wat moest ze dan schrijven? Ja. Nee, maar als leuk gaat Moet ik in Ja, de vooral bal even. die ik moet ik dat op ja. Nee, maar Ja, even de highlights van deze wedstrijd. Nee, hoppakee, maar denk het jullie al. wekelijk gewoon de pagina van Facebook van MVV of Insta gevolleerd de afgelopen week bij Thomas. Ja. Dat Luce Essen winst is het leuk om te lezen natuurlijk. De wedstrijd tegen Feyenoord, voorbeeld, te verlezen. Maar Gans Maastricht spreekt positief over MVV. Is het natuurlijk heel makkelijk om die brieven te gaan lezen en om er lekker in met te gaan. Ik doe het eigenlijk allebei niet. Nee, oké, ja. Nee, maar ik denk als je dan verleest, en het gebeurt natuurlijk niet altijd op een leuke manier. Natuurlijk de laatste seizoen, de laatste minuten zien killing van MVV. Dan is het natuurlijk lastig om die reacties te lezen. Kijk, Maar vroeger had ze dat wel echt meer, dat was jong en het was heel belangrijk wat lui van die vond. En supporters hopelijk dat ze van die houden en dat ze zien dat ze een goede speler is. Maar nu, echt met alle respect. Nee, ik weet van die... Maar Geer zegt dat nu, hè? Maar wie denkt zich daar dan over zo? Ja, die is natuurlijk gaat jonger en dat is eigenlijk misschien een niet beetje met social hetzelfde media. als die nu vertellen. Dat ze natuurlijk op social media kunnen het heel schoon zien, maar het kan ook extreem negatief zien. Dus ja, daar probeert ze eigenlijk een soort van balans in te vinden door er niet te veel mee bezig te zien en gewoon vooral te focussen op de eigen en de eigen speel. En niet te veel bezig zien met randzaak en de reacties. Ja. Wat is, zeg Zoltita, wat gebeurt er nu eigenlijk dit seizoen, of heb je wel eens met elkaar metgemaakt dat ze echt denkt van, dat wel echt ziek wat ze bij elkaar hebben geflikt in de kleedkamers hoofd. Ja, die hebben ze meteen gehad in de gedachten nu. Dat zien gewoon dingen die kunnen niet gezegd worden, dat ben ik echt. Maar we worden niet opgenomen, hè? Op de bloedtepiel komt dat dan voorbij. Ja, dat maakt is niks ja, uit. wat we toch maar niet over hebben. Een stuk riezenvloei beslag komt Ja, Ja, die wil ik er nog huren. Ja, sorry, vertel. Zo, Benja, vertel maar joh. je mag het vertellen. Ik maak ze alles. Ja. Dan moeten we ook een rondje extra lopen. Vertel maar. Ja, Brian had een heel lekker stukje riestevlag gekregen, want er waren een jongjarig en dan mocht er getrakteerd worden. Maar, ja, het stukje riestevlag ging niet naar de mond van Brian. Hoe toch dan Maar met... meer geslachtsroom wat op Ja, zat, precies, ja. Slagsroom. Ja, en dat dit het hele klein lokaal kunnen zien, dus dat soort grapjes zien het meestal wel. Iemand anders dan meer horen dan de mond, dus ja. Ja, zeker, absoluut. Ja, Maar we hebben ook stellingen, hè? We hebben dat Oh ja. briefje nog. Ik heb hem maar even omgedraaid. Even een vraag aan u, hè? Zou je liever super bekend zien of helemaal niet en wieso? Ja, veel verzinnen zo niet, hè? Dat is, gaat wat ver gewoon. Dat is de redactie, ja. Die geldt zo van een die beetje van Geer? aandacht gast. Dat komt wel weer. Nee, Kom helemaal op. niet. Echt niet. Die kent mij. Ja. Ja, daarom. Ja? Nee, flauw. Maar Nee, ik... super bekend, Nou. super Messi en Ronaldo? Of, Die kennen het super, gewoon, Ja, ja. misschien zo'n beetje tussenin, maar wel echt tot ze moeilijk vinden ze over straat, of totaal nee, tot ze niet gezien wordt. Ja, ik denk toch dat we dingen moeten. Dat ben ik serieus. Want ja, het is wat hij al zegt. Ja, ze hebben altijd een mening over de gaan. Dus soms, ja, dan heb ik ook geen zin om door de stad te wandelen als het slecht gaat. Nee. Maar heb je daar echt last van? Ja, last. Nee, maar ja... Ik denk wel dat Brian er een keer echt last van gehad heeft. wie? Die. Ja. En natuurlijk, dat is denk ik een jaar of 10 geleden.
De goal tegen Ajax? Ja, kieken, dat is natuurlijk dat je wel op Oh, dat dat is moment. Maar ik denk dat Brian naar de hand liever de bal neergeschoten had. Denk ik. En Naar de hand? tot dat gezeur, ja, naar de hand, ja. Als tot dat gezeur op degene krijgt wat... en dan is dat weer terug naar social media natuurlijk. Dat is niet fijn. En blijft hij vol. 100% nee, dat moet eigenlijk het heel schoon zien. Alleen dat waren niet op dat moment, zeker niet meteen daarna en misschien het eerste jaar. Dat was vervelend. Ben ik ook op social media eraf gegaan. Dat zien dingen die kinderen niet accepteren, maar het gebeurt nog altijd. En een waffensport dan ook. En dat is diep triest. Ja. Absoluut, want zo gaat het eigenlijk, dat moest eigenlijk van kinderen genieten. Los van dat ik het schoens in mijn test heb geduid. En tegen Ajax, ik vond het fantastisch. Hè. Ik vond het fantastisch. Wieso? Die is toch van Roda? Nee? Nee, ja. Die jongens komen dadelijk pas. Ik moet zeggen, ik heb ook laatst in de Geusteld genoten tegen Feyenoord. En dat was echt aan beide kanten gewoon. Ik vond het echt vet wie het geer gewoon tegenstand boei aan Feyenoord. Maar uiteindelijk... We hadden moeten winnen. Ja, zeker. En dik moeten winnen. Dat was veel meer in, ja. Dat is jammer. Even de muziekstijl. Wat zou die muziekstijl? Ja, gewoon een beetje hip-hop, rap, een beetje wat tegenwoordig zeg maar. Ja. Maar hip-hop, rap en dan Nederlands of gewoon Engels? Nederlands, ja. Dat is wel echt hot hoor. Hè? Ja. Toch, bij u toch? Nee, ja, ik, Erwin, Frans, Mr. Loco Loco. Toevallig. Jerome, ja. Nee, inderdaad, ook de Nederlandstalige wel, met zingers. Corrie Konings. Corrie Konings. Druk je lijf tegen dat van mij. Juist. Heerlijk. Die heb ik eigenlijk door deze jongens ontdekt. Maar Dat het groot, hoor. nummer, dat heb ze gezongen, hè, wie ze zoals bij de selectie kwam. Ze. Ja, dat misschien Ik heb nog opnames van Brian in de Gouden Ster. MVV Roda 3-1. Wie hem chauffeur in de cruising shut staat er in de Gouden Ster naar de wedstrijd. Volle bak seks met de kale te zingen. Dus dat is ook wel een goeie. Ja, dat past wel bij hem. Ja, dat past zeker bij mij. Ja. Nee, we hebben eigenlijk alles door. We hebben echt op Spotify een afspeellijst van de jongens. Iedereen kost daar een aantal nummers in gooien. Dus we hebben natuurlijk ook een hoop Franstalige. Dus dan met zo wat daar voorbij. Jontana. Jontana. Dus, nee, wat dat betreft... Geen Loco Loco. Ja, alleen kun je wel eens langs. Ja, ik heb wel langs in een klein lokaal. Jawel, af en toe. Oh nee. Lekker Jerome. Ja, met een riestevlooi. Applaus. Met Riester blijven. Hij zet trouwens nog een vraag. Hè? Als je voor 1 dag iemand aan deze tafel zou mogen zijn, wie zou je willen zijn en waarom? Wat een vraag, hè? Ja, zo wel komen. Normaal is ze altijd... Ja, Ja, en aan deze tafel, hè? Ik denk toch dan voor Sven zo gewoon. Oké, wieso? Hij is ook zwart gekleed. Ja, nee, dat is hele Omdat ik populaire geen jongen. haar heb? Nee. Dat is wel Oh, en een zo hele ondersteboven, populaire ja. jongen, dus vandaar. Is het alweer? Wat? En dat zijn ergens keums, dan weer ze herkennen, zodat ik mij wel leuk met te maken. Dus, Ja, Ja, wil hij echt zo herkend? ja. Als ik toevallig moet huren wel, dan... oké, ja. Maar goed, als je met de selectie weggaat, of gewoon op stap, of op een ik stad. denk of- ook op stap, zo los. En die Brian. Goh. Ja, zoveel Nee, keuze is er inderdaad. niet, hè? En een dag is zo, hè. Nou, dan zal ik zijn dat ze ook Sal willen zien. Lekker jong. Ja. Lekker genieten. Niet lange termijn goed te lezen staan, zou ik dan denken. Lekker nog jeugdig kunnen zien. Nog toe bij papa en mam wonen. Lekker laten verzorgen. Just Ja. verliefd geworden. Ja, is dat gevoel. zo? Nee, ik heb al 4 jaar een Oh ja, vriendin, 4 dus jaar. dat is wel even. Maar, daar is nu pas verliefd geworden. Ik heb ze nou. Ja. Dat was een Ja, lange maar die- proefperiode. hè? Ja, maar dat zou ik dan, dat gevoel zou ik wel weer terug willen hebben, ja. Oké. Sven is Nee, er ik ook ook een Sol, En- 100% Sol. Maar dan mag je zo geen van us kiezen. Dus ook... Nee, maar ja, dat wil ik niet. Ja. Ik wil helemaal niet. Ik denk, kom op, hè, ja. Zo, Nee, jongen. echt Sol. Weet ze, die stuurde me toen dat appje van, wees over nog daarbij kunnen vragen. Ja. Ja, Sol, ja, je leert hem nu niet echt kennen, maar die echt
Dat is een oude gijs, heet die. Ja, eigen naam. Die kunt met volgens mij, die heeft honderden tegeltjes toes, want iedere keer kun je met geen Duits, met een one-liner. Maar met van zo'n quote van... Met een quote. in En dit dat is huis echt- eten we met Juist, elkaar. ja. Hele slimme jongen. Hele slimme jongen, Volwassen voor zo'n... Studeert rechten. Dat vind ik toch knap als ze dat kunnen combineren, want ja, dat hebben we allebei niet gedaan. Ja. Merk Ja, zo ik als heb ze het met wel zijn nog gesprek geprobeerd. is. Maar tot dat grote Dat merk combineren. zo als ze met zijn gesprek is, dat ze dat niet hebben gedaan. Ja. Ja. Is het criteria als hem? Nu kun je wel los. De criteriën zo. Maar goed, het is wel leuk. Dan, ik ga het ook even volgen. Want oprecht, ik had echt gezegd, ik ken Saul Penders niet. Ja, van naam, maar wij... Nee, maar maar hartstikke leuk. Ik zag ook, die is de enige die nu een naambeeldje voor zich krijgt, want de rest... Ja, weet je wat heel grappig is? We hebben dan zeg maar elke keer ontbijt op de club en we hebben een vast stuiveltje. En toevallig zetten er allemaal Maastricht neer, of ja, Maastricht neer. Zekers en Schenk die zien van Geul. Ja, ze hebben hem al geaccepteerd. Dat hebben ze weer met Tim en Schenk ook gedaan. Ja, en dan zit Sol aan de kant aan de kop. En Sven zit aan de kant aan de kop. Kijk, en ik ken Sven natuurlijk al heel lang. En ik zie heel veel dingen terug bij Sol, wat Sven ook had. Als die twee met elkaar zien onderbijten, dan heb ik al heel veel prikkels toes gehad. En met mijn dochter, met de vrouw waren. En dan denk ik gewoon eens op het gemaakt, lekker ontbijten, gezichtje lezen. En dan juist die twee toch met elkaar. Ja, dat is een genot om dat te horen. Echt, dat is schitterend. Ik zeg dat dit kind dus vader-zoon zien. Echt goed. Ja, maar dat is echt zo, want dan kom ik tekst op de club en dan heb ik die uitzettoes. Even met mijn zoon naar Charles gebracht en dan kom ik op de club en dan kom ik hem weer tegen. Ja, dat is ook wel... Dan ben ik soms aan het denken, heb ik hem al naar Charles gebracht? Ja, dat is echt... Ja, dat is zeker. Ja, dat is wat ook een leuke in het presteren, maar dat ze toch gewoon ook als vriendjes, wie veel dit eigenlijk gedaan hebben, of doen. Ja, voor ons even die collega's. Ja. Collega's. Grote sweet gezocht, hè? Fijne collega's, ja. Ja. Fijne collega's. Ja, mooi. Jongens, ik wil je echt super bedanken dat je even hier wilt zien. En ik wil even van iedereen in de zaal een goed applausje voor Sven Braken. Maar we hebben nog, hè?